jullie gaan het niet geloven. Wij gaan samen zwemmen. Oeh. Wij gaan samen zwemmen. Ik heb Nassim, geen energie, bitches. Nassim gaat gewoon in het pierenbadje. Dan hoeft hij er niet met zijn... Pierenbad vind ik echt gewoon. Dan gaat hij gewoon zo lekker met zijn benen en zijn voeten erin. En dan ga ik gewoon lekker daarna zwemmen. Echt zin nemen met mijn bedje van Emily. Ga ik ook meenemen. Ding gaat mee. Yes, yes, yes. Een hele goede middag alweer. Wij zijn eventjes op de kamer. Ik heb even gedoucht en mijn haren gedaan. Ik moest nog even iets opnemen voor een samenwerking. Het is gelukt. En ze moet nog even zijn mobiel opladen. Dus we zijn nu even aan het wachten tot we weggaan. Maar vandaag is het maandag. Het was vandaag een heel zielige dag, Nes. Oh, we hebben vandaag Emily uitgezwaaid. En ik heb daar beelden van. Ik heb het even opgenomen met mijn mobiel. Weet je, toen je een paar dagen terug zei dat je rustiger moest praten... Ik praat snel weer, hè? Jezus. Sorry, man. Ik moet er echt even aan werken. En ik weet dat het heel vervelend is om naar te luisteren. Want als ik dus zelf mijn video's edit, is het echt zo vervelend. Soms lukt het gewoon niet om zeg maar twee zinnen uit elkaar te knippen. Gewoon omdat ik zo snel praat. Dus bij deze excuses. Maar goed, vandaag was een heel zielige dag. Want Emine is weg en wij hebben een afscheidsfeestje gegeven. En ik heb daar een paar beelden van op mijn mobiel. Die ga ik nu even laten zien. Afscheidsfeestje van Emily. Nee. Oh. Wat brengt alles? Ik zit hier te zingen voor jou en zo. Afscheidsfeestje van Emily. Die man kijkt zo raar, nee. Zul je de zwarmen willen? Alles spiegelen wel op die auto. Afscheidsfeestje van Eerst. Kijk, dit is een nieuw wachtje. Hai, mijn jongens, wil ik maar uit. Voor de rest hebben wij vandaag voor het eerst in het hotel lekker gegeten. We hebben namelijk fasolie gegeten met rijst en dat was echt heerlijk gewoon. We hebben vandaag niet echt een wilde planning of zo. We willen gewoon lekker samen even de stad in. Ik wou nog van die parfums kopen uit Turkije. Volgens mij weten jullie welke ik bedoel. Maar die zijn echt altijd zo chill. En ze blijven altijd heel erg lang. En ze zijn heel goed betaalbaar. Dus die wil ik graag hebben. Want ik spuit echt letterlijk elke dag heel veel parfum op. En ja, dat kost gewoon heel veel. Dus ik wil gewoon weer lekker parfums uit Turkije halen. En we willen daarna even met z'n tweetjes naar Maddo. Want we zijn deze hele vakantie niet naar Maddo geweest. En het is echt een beetje onze routine. Om zeg maar als we in Turkije zijn, dat we echt gewoon even langs Maddo gaan. Dus dat is een beetje de planning voor nu. Ik heb een jurkje aan van Zara. Die ik laatst heb gehaald hier. Hij zit wel echt een beetje aan de strakke kant. Het is een S'je. Ik denk dat ik een M moet hebben. Maar ik heb ook echt heel veel gegeten deze vakantie. Maar ik vind de kleur echt heel erg leuk. En hij heeft dus van die... heel kleine dunne bandjes hier. En ik dacht dus dat hij strapless was. Maar dat is hij dus niet. En ik heb vandaag mijn nieuwe oorbellen in van de Goudsmit. En ze zijn gewoon heel erg simpel. Lekker eenvoudig. Ik vind ze ook echt heel erg mooi. Ik heb de laatste tijd echt van die heel grote oorbellen in. Dus dat vind ik nu ook wel echt heel erg leuk. Dus het... Zeg wel. Ik heb echt spraakgebrek. Ik wil wat zeggen, maar ik kom er weer niet uit. Dus dit vind ik voor de verandering heel erg leuk. Voor vandaag ga ik denk ik gewoon weer voor deze schoenen. En deze heb ik dus ooit gescoord bij Boohoo. Maar ik vind ze heel chill voor vakantie. Yes, love it. Besef, ik heb mijn teennagels gedaan met gel lak. En ze zijn er een half een beetje af. Ik snap niet hoe dat kan. Ik denk dus dat het komt door het zwemmen en chloren en zo. Wij zijn aan het wachten op de taxi. En Nessie is dus net herkend in het hotel. En ik vroeg de jongen of hij een foto mocht met Nessie. Maar Nessie wil het niet op het hotel. Maar Nessie wil het op het hotel. Ja, subhanallah. Ik vraag het spraakgebrek. Oh, wat echt.
Maar Nessie die wilde op dit moment even geen foto's maken. Omdat hij zich daar echt niet prettig bij voelt. Dus hij heeft meegezegd. Maar nu heeft hij echt zoiets van, ja, was ik nou een beetje bot of is het gewoon te begrijpen, zeg maar. Ik zeg maar, ja, ik waardeer het, zeg maar, je weet toch. Maar ja. Voel ik je dan gewoon niet prettig bij. Ja. Maar daarna had je wel gewoon, shit, was ik bot? Want je bedoelde het niet zo, snap je? Ja. Dus dat is wel een beetje, ja, dubbel. We hebben ervoor gekozen om hier even niet te eten in de avond. En om gewoon even lekker een terrasje te pakken en daar te gaan eten, Enes. Ja. We hebben gewoon even geen trek meer in. Ik vond het trouwens gek dat ze die fasoelie in de middag had, de avond hebben ze niet gegeten. Ja. Maar wou je weer fasoelie eten dan? Oh. Nee, normaal. Maar jongens, daar zijn we weer. Enes was in de hemel. Kalasserij store. Wat wil je eigenlijk hebben? Ik wil ook eentje hebben, hè? Ik heb toch eentje? Oh, je weet het, als wij later, hè? Oh, kijk die hondje dan in. Heb je gezien? Hier. Kijk dan. Dit vindt Nessie echt helemaal geweldig. Welke zou jij kiezen? Wat ik zou kiezen? Ja. Ik vind deze schattig. Ik vind deze leuk. Deze is leuk, met de Jumbo Bob is ook grappig. Ja, en die leeuwtje. Echt cute, man. Oh my god. Wat heb je gehaald? Ja, ik heb uniform gehaald van het nieuwe seizoen van Galatasaray Rijn. En ik ben er heel blij mee. Mooi, hè? Heel mooi. Wij zijn lekker. Yes. Ja? Ik heb het gevoeld, wij zijn lekker bij Mado. Ik heb het gevoeld, ze hebben hier zoveel altijd. Kijk, zo lekker. Zelfs hun ijs is hier zo anders, hè? Ik heb er goed op mijn zin in. Ik ga niks zwaars nemen, dat ik helemaal misselijk word. Ik wil gewoon iets luchtigs. Oh my god. Wat ga je nemen dan, Nes? Jij weet dat de bananensplit? Nee, tuurlijk niet. Wat dan? Oh, die wafel. Kijk hoe schattig. Ik krijg altijd zo'n bloemetjes hier bij de thee. Ik weet niet of jullie het merken, maar ik probeer echt langzamer te praten. Deze kant van Antalya is echt zo mooi. Je ziet het wel. Oh, beeld is zo lelijk. Ik ga de auto voorbij, hè? Wat doe jij? Wij zijn geslaagd bij de parfumwinkel. Ik heb best wel wat gehaald. En toen heeft Nissim ook allemaal parfums gehaald. En het grappige is dat hij het niet eens kan ruiken. Maar hij heeft gewoon parfums gehaald om het te ruiken. Ik heb gewoon niks geroken. Ik ga helemaal stuk. Maar nu ruiken we ook echt helemaal naar parfums. Want je mag maar 3 parfums spuiten. Vanwege corona. En ze hebben ook geen lijst. Eerst hadden ze dus een lijst met allemaal merken erop en dan kon je kiezen welke merk je wou en dat hadden ze nu ook allemaal niet. Dus nu stinken wij echt helemaal naar parfum. Ik denk dat deze man echt stikt. Maar ja goed, ik ben geslaagd. Ik laat jullie straks even zien welke parfums ik heb gekozen. We zijn echt lekker. Oké, guys, wij zijn weer even op onze kamer. Oh, trouwens, echt heel erg. Wij gingen dus naar Meadow. Daar hadden we onderweg dus een ongeluk gezien. En daarbij zagen we dus gewoon een man zo letterlijk op de stoep liggen. En gewoon met echt een heel groot gat in zijn hoofd. En wij dachten hij is gewoon knock-out. Omdat hij gewoon echt zo erg gewond was. En toen reden we dus daar net weer langs. En toen hoorden wij dus dat hij was overleden. En allemaal politie eroverheen en weet ik veel wat. Dus dat is wel heftig om even te zien. Zo, ik wil jullie even laten zien welke parfum ik heb. Welke parfum ik... Jezus, dit is weer zo ver, jongens. Ik wou jullie... Nee, dit is weer standaard. Rustig. Ik wou jullie even laten zien welke parfums ik heb gehaald. Ik heb hem bij deze store gehaald, DNP Parfums. Ik heb dus gekozen, staat volgens mij allemaal wel een naam op. Je krijgt best wel grote flesjes. Je kan kiezen tussen een kleine en een grote. En ik heb een grote van 100 ml. Ik heb... Poison van Dior. Die gebruik ik bijna elke dag, zoals jullie weten. Dus nu heb ik een andere versie ervan. Een andere versie, wat mooi gezegd. Ja, ik kan de niet... neppe versie. Maar nee, het is niet een neppe. Het is niet dat je zeg maar een neppe Poison Dior flesje hebt gekocht. Ja, okay, snap je? Het is gewoon een namaak, hoe noem je het? En ik praat trouwens niet stoer, jongens. Ik heb ook een hele zak gekocht. Jalla niet. Ik heb Black Opium. Die is heel sterk, maar heel lekker. Ik heb hem hier op. Ik heb... Ik weet niet eens meer welke ik heb gehaald. Ik ga een stuk. Lancôme Hypnose heb ik gehaald. Ik wil eigenlijk heel sterke parfums halen. En deze twee waren dus sterk en deze is meer poederig.
En als laatst, deze kunnen jullie denk ik wel verwachten van mij. Als laatst heb ik Narciso gehaald. En weet je waarom ik deze heb gehaald? Want ik ben hem eigenlijk helemaal zat. Omdat hij dus helemaal niet lang blijft. Maar deze parfums zijn dus... Maar deze parfums zijn echt heel erg goed. Dus ik heb een... ik heb zoveel moeite in mezelf. Maar deze parfums zijn dus heel erg goed. Dus ik dacht... Hij blijft van mij af. Misschien blijft deze wat langer erop. Ja? Dus dat ga ik even uitproberen. Inshallah. Hij ruikt ook iets sterker dan normaal. Dus ik ben heel benieuwd. Dit waren mijn parfums. Ik hoop dat je het leuk vond. Nessie heeft Gucci gehaald, hè? Je hebt Gucci toch? Wat was nou? Dior. Dior heb je gehaald. Nou, dat was mijn unboxing. Ik heb dus geen maatje meer sinds één meneer weg is. Nessie wil echt niks met mij doen. Ik wil graag naar beneden. Ik wil nog lekker een theetje doen, een snackje doen, koffie doen. Allemaal voor het slapen ga ik allemaal. Ja, maar dat ga ik niet allemaal doen hoor. Nee, weet ik. Maar ik zeg nog ook, ik heb niemand meer om mee te chillen. Maar het heeft niet. Nou, ik ga naar beneden. Weet je wat jij doet? Je hoeft niet per se mee hoor. Het is niet verplicht. Als jij de... Ik kan gewoon lekker naar beneden gaan. Ik ben echt geen grap. Ik ben echt serieus. Wil je dat ik meegaan? Je mag van mij mee, maar als je echt... Mag, niet, nee, als jij moe bent, wil ik jou niet mee. Dus... Ga maar naar beneden, laat me weten wat er met de buffet is. Gewoon hetzelfde als vanmiddag. Dat wil ik niet. Oké, nou doei doeg. Fruit, heb je fruit? Ja, fruit heb je wel. Alsjeblieft niet meekomen als je met tegenzin komt. Wat? Moet ik de deur recht doen? Ik kom toch? Oh, je komt. Kom. Kan de man geen rust hebben hier? Nessie wil zogenaamd niet meer eten. Maar daar zitten we weer hoor. Pasta, gehaktballetjes, alles op en eraan. Je wilt toch niet meer eten? Ja, ik wil niet meer eten. Ze heeft me beloofd om nou even een theetje met mij te gaan drinken. Eentje. Want hij wil daarna PlayStation spelen. Ja, dat klopt. Heb je mij trouwens net gefilmd met de kat? Ja. Mag ik die beeldjes zien? Ja. Nessie gaat foto maken voor Emine. Over wat ze allemaal mist zonder ons. Ja. Heb je foto gemaakt? Hou je koffer vast dan. Oh, moet ik het vasthouden?